Ja, want we komen nou echt bij de climax van dit FK. Alleen nog de allerbesten die mij nog 2 keer beziekje om die eerste afstand te verbeteren. En dat gaat in volgorde van afstand. Dat betekent dat Bigelix in die topklasse Hannes Carion Aasten uiteindelijk hij hier 18,64 meter in de voorronde. Water mij 5e. En hij mij straks het spits aanbieden bij de topklassers. In alle orenfinales, in de topklasse zitten 4 finalisten. In alle orenfinales zitten 3 finalisten. 3 junioren, 3 jongens, 3 vrouwen en ik 3 famkes. Nou, die 3 die mij uitvechten. Waar je aan het eind van de middag dat zilveren polske in de hand houden mij. Ja, en er is 1 wikselprijs, de Grutte zilveren pols. Ja, daar gaat het natuurlijk uiteindelijk om voor dit FK. Die is alleen nog voor de allervierste sprong van de wedstrijd. En we zien hier Lisanne Heijsma bij de famkes. Die verrassend die 14,61 sprong in die voorronde. Die begint hier voorzichtig in de finale. Bij de jongens Gerard Hoeisma, die hem toch echt nog netjes plaatste voor de finale. Ja, dat baltje wat hij leidt, als dat goed leidt, dan kan hij hier wel eens een draai aan die finale groep bij de jongens. 15,64 weer de eerste sprong nota. Nou, dat komt er aardig in de buurt, denk ik. Ja, dat zal net volle skelen, nee. En wat kan Hannes Carion, de verrassing van Joert uit de A-klasse wij? Kan die nog eens een keer zijn orde niveau halen? Nou, hij heeft de stok nou wel heel mooi steen. Ja, daar is toch heel mooi steen. Oh! En die had hier de beste sprong van zijn hele seizoen. Nou, wat gebeurt hier in de finale? Maar Hannes Carion, ja, dit koerder, dit weer me van een wind. Maar dit had er zo lang net meer tonen kent. En die had hier zijn ultieme sprong van dit seizoen in de finale op het FK. Goh. Hannes Carion, die breekt hier die finale definitief echt even. En dit willen we zien. Street. Ja, de felicitaties natuurlijk van zijn maat Isbrand. Wiels wij nog even oorschakelen hier naar de famkesgroep. Sigrid Bokma. Die net zo 4 komt. Maar wij melden jou dat Hannes Carion de eerste is die oer de 20 meter komt. 20 meter 15. En daar zit hij heel dicht bij zijn eigen PR van Jeroen Lien. Dus die is helemaal waarom. Ja, Sigrid Bokma, die treurt hier wat. En dit is Jos Bethlehem, die het te jaren kregen had. Dat de winnende afstand op dit stuit nou opname staat van Gerard Hoeisma. 15,93. En die gaat er mij in on kop bij de jongens. Jos Bethlehem nou dus te redden. Die als tweede de finale in. En hij weet nou waar hij ontdekt is. De klassementsleider Jos Bethlehem. Kan die dan direct hier een oorval plaatsen op die afstand? Nou, hij komt krek te kwad in de buurt van het baltje. Maar het is in elk geval in deze sprong nog net dien. Theus Hopma, de nummer 4 in de finale van de topklasse. Ken die nog wat van zijn orde niveau? Waarom hel je? Theus Hopma, nee, die gaat nou toch echt te vlug hoor. Daar kom je ja, wel bij mij over die 18 meter. Maar ja, dat is wel zo'n constante sprong. Weet je, verder niks van haar. Nee, die zal het op sparriematten voor zijn laatste finale sprong. Ja, de stok en duidelijk wat verder dus. En de wedstrijd van Melanie, die rint ik erg lekker, hè? Oh, Maureen moet ik zeggen. Maureen Poys natuurlijk, excuus. Ja, deze vrouwen zitten ook rustig dicht bij elkaar. Maar Maureen had op dit stuit de beste papieren.
En ik heb net het idee dat ze haar in deze sprong verbetert. Dus dan zou die 1490 voorlopig haar lerende afstand blijven. Het leuke is bij zowel de jongens als de famkes is dat die afstand, nou de leidende afstand, die is voor iedereen nog te pakken. Dus het is wel heel lief. De verrassing van het seizoen van Aron 14 dagen, Jarig Wienstra. Maar dat enorme PR van Santje 66 kan hij nog een keer exploderen. Jarig Wienstra, nee. Keust en Vleenwerk, hij had het al droeg, daar is ik mij zijn. Nee, hij liet het aankomen op zijn allerlaatste sprong. En dus heel verrassend, Gerard Hoijsma, de koploper. Ja. Ik vierlijk op geen zien. Hij had jarenlang topklasser West. Arne Hoijsma. Maar nooit kampioen. Maar wel vaak heel vier. Ja, nee, absoluut. Ja, naar Bronsma. Direct in het begin van de wedstrijd op kop. Maar intussen al aardig oorzakken. Hij stiert bij die sprong van Hannes Carion erbij rekenen. Stiert hij inmiddels al vierde. Dus hier zal echt wat bijmatten. En dat kenrijk. Atleet. Basis opbouwt in de turnerij. Heel sterk spierkorset. Naar Bronsma. Kan hij die stok nou wel in bedwang krijgen? Kan hij hem nou recht houden? En nou, dit is echt een eind. Dit is echt een eind, maar ja, hij zei het zelf al. Het is net voorbij Hannes. Nee. Ik denk wel dat er een plakje opschoot. Wiels we eerst van hij Hiske Galema die nog op het nipperke in die finale komt. Maar kiezen er nog patten brekken. Nou, in deze sprong net in elk geval. Tweevoudig Friese kampioenen. Die zit nou echt in de wachtkamer. 19,84 meter kunnen we noteren voor Nart Bronsma. Daarmee verbetert hij zijn eigen afstand. Hij zit nu in het tussenklassement tussen weer op het derde plak. Maar ja, daar komen we in het voor. We komen maar voor één plak en dat is de eerste. Ja, maar Nart, je wel dat die stok, die stiet wel aardig. Dus daar kan er wel wat gebeuren. Lotke Freek Kramer van het Heidenskip. Hij had al een nieuw persoonlijk recordsprong op een FK. Dan ben je een hele grote. Maar om nou nog bij de toppers te komen, dan zal er vleenen matten. Dat zit er nog net in. Is nog een jonge vent. Had nog wel een paar hier bij de junioren. Ja, sprong vorig jaar bij de jonkjes. En als alleen nog als juist, hij had die stok, ik denk, oorlog 2 meter dichter bij Asietse. Ja, dan moet hij er al bij klimmen. Dat zit er voor Lietse Frederik op dit moment nog net in. Dit zal een cruciale sprong worden. Wordt hier die finale definitief op een kop zet. Hannes Carion had natuurlijk een geweldige voorzet, jong. Maar wat betekent dat voor de kanonnen? De man die 21 meter leert kennen. De eerste finale sprong Bart Hellemold. Had er no macht door die stok. Kan er een bij hem krijgen? Nee, hij viel het direct al. En liet hem direct al rennen. Dus hij liet het echt op het allerlaatst omkomen. Ja, en dat had hem een soort brocht in het verlenen. Maar we zullen eerst even naar Marit van der Wal. Want die krijgt het net onder de punt. En die had dus nog een kans om haar titel te prolongeren. Ja, Bart en Marit, ik heb wat dat betreft ook even de hooi aan.
Want ze liet het nooit op de laatste sprong aankomen. Het wordt echt op een spits erin. En dan weten we van Bart dat we dat op de NWM ik doe. En toen dacht Tevens misschien al van, ik heb mijn eerste NWM-titel bij de senioren in de pocket. Maar Bart zet toch een stokje voor. Dus dat het van Bart dik een stukje zelfvertrouwen joh voor die laatste sprong. Marit praat even met coach Pieter en die zei ja, ze is wel wat gespannen. Hij liet haar nou even gebeuren. En wat zal de traditie jongen Hennegeer? Springt voor het eerst 9 meter 44. Dan ben je nog van het zien van de wedstrijd en ben je de winnaar. Ja. Nou stiet ik hem ontwadden. Ja, hij had alles die wat goed weer. Precies. Bij die vreemde insprong. Ja. Nee, hij gaat nooit koers. Hij moet ook wel alles of niks, hè? Hij had natuurlijk de ultieme sprong voor hemzelf al maken. En dan moest nog in ieder geval een hele meter verder. Dik. En Sietse Bokma had de laten gewoon. Ja. Ook gruwelijk hegelijn. En dat Koerdiek. En dat verzin het direct. Ik kreeg even een bericht nu het Huitenschip dat Sietse Bokma het er op de training 20 meter zandig sprong. Dus het is maar even dat we het weten. Dus ja, dat kende dus wel. Ik ben benieuwd, dat is een man die dan Bibi, Arne allemaal, maar die traint ook wel eens in het Huitenschip, ja. Vroeger. Ja. Die zal ook wel even vreemd zien naar de tussenstand, naar ene Hannes Skerjon die boven hem steert, want ja, dat is het hele hier, de Aron en 2 hier. Dat kan ik misschien nog nooit gebeurd. Nee. Maar het zijn hele dikke maten. Al heel lang. Ja. Maar ja, op dit moment zag hij toch ook iets van Hannes dat hier van mij nog Joet krijgt net goed. Eerste klasse knap. Start in de sprong is. Dan vallen we natuurlijk net weg. En dit je weg van bij de 50 meter. Maar net verder. Arne Galema, waar zien eerste finale sprong. Hij maakt oer de 20 meter 50. Arne Galema. Had er macht. Had er de stok nou stil. Hij komt wel heel fier, hè? Ja, maar hij ging eng in koers en het liep erop dat hij correct het balsje voorbij is. Het wordt centimeterwerk. Maar ik heb het gevoel dat het balsje knap loopt, Frederik. Wij zitten er aardig rug op. Oh. Ik zit erom. 2-3 centimeter verder, maar in ieder geval een forse verbetering. En een mooie sprong. De wedstrijd is in een prachtig stadium momenteel. De finale is hier. Hij juicht zelf. Ja. Juicht het idee dat hij verder is, maar wij wachten even op de meerderresultaten. Ja, Hannes, ja. Ja, die mij nou voor de hè. Zo. Sietse Bokma, de leider bij de junioren. Die redt het deze keer net op. Maar wij kunnen wel melden dat wij in de topklasse een nieuwe leider hebben. Want het is Arne Galema die de topafstand verbetert naar 20 meter 22. Ja, en die zit wel lekker, hè? Want die kennen ik als het ware even de wachtkamer in. Hij mag eens allerlaatste leppen straks. Dus 20-22, het is voor Bart naar Tevens en Hannes in principe alleen ik naar de dwan. Maar het is wel een sprong bij iedereen die moet kloppen. Elke sprong wordt nou belangrijk. De spanning blijft en er staat er nog een eind in zitten. Dit is natuurlijk wel de opbouw qua finale waar je op hopen hè, van tevoren. Precies. En weer wel een paar sprong, ja, die 20 meter. Dat betreft Hannes en Arne. Prachtig eerste finale ronde, dat hebben die senioren. Want laten we net zien, Arne is nog niet Fries kampioen West. Nee, ik net bij de junioren, ik net bij de jongens. Ondanks een fantastische cv. Ja. Miste die titel nog. Hier een Nederlands kampioen, dacht ik. Die bij de senioren, ja. En ik moet nog zien dat 20-22 en nog is, maar op het moment heeft er gewoon de beste papier. Zo simpel is het. Lisanne Heidsma, bij de vrouwen, bij de Famkes, mag ik zeggen. Maar die prachtige afstand van 1461 in die finale kwam. Kan die nog wat potten brengen? Nee. Kan waarom zien op een prachtig FK. Die is nog hartstikke jong, kan nog trokroeien. En stier er toch maar even bij. Pak je gewoon brons bij de Famkes op het FK 2015. Oeh. En wat zou er in de holle van deze man omgaan? Hannes Skerjon overtreft hemzelf op alle fronten.
Die al verrassend dat hij überhaupt in de finale kwam. Hij zit 1 centimeter onder zijn eigen PR. Dat al heel lang leeft is voor al die blessures. Maar hij zit er in 1. En kende er nog zo'n sprong uitpersen. $2000 PR. En dan hebben we het Huitenskip. Hannes Carion, kan hij nog een keer zo'n sprong uitpersen? Kan hij nog heger komen? Kan die uitsprong nog eens komen? Wat verdikke, die is in vorm, hè? Oh, hij komt correct hastig uit die stokwij. Want we kennen hem natuurlijk als iemand met een geweldige uitsprong. Maar wat een toernooi voor Hannes Carion. Ik zou zeggen, Hannes Carion is back. Alleen ja, toen kwam die vervelende blessure. Die is trouwens ook een belangrijke sprong voor Erik. Jazeker, want dit is natuurlijk wel de topfavoriete bij de Famkes, Sigrid Bokma. 4 waar de meeste prijzen pakt dit seizoen. Maar ja, een PR van 40-80. Ja. Die maakt echt wat snelheid, dan willen ze daar nog wel heen. En nou gebeurt er wat bij die polstok, want die wil stilstaan. Oeh, dat is voor de 15 meter. Of erop. Poep, poep, poep. Centimeterwerk, ik derde. Geweldig. Je wilt de finale even spannend maken. Ja, want ze komt, als ik het goed zeg, op het lintje. Ja, en nou, 1490 of 1498, dat is krijg het verschil tussen goud of zilver. Precies. Oh. Oeh, jongens. Ja, als het Sasjost. Nou. Ja, dat is, nee, dan ja. komt Die maar- line is flexibel, dat, dat verriefelt je wel eens wat. Maar die stok die ligt net. Dus we zullen... 94. Wat wordt het? Het zal een jongen nodig. Oh, 1490 wordt het. Een geweldige strijd. Maar het wordt zilver, want Maureen Poyes is daarmee de eerste Famkes kampioen op een FK. Wat een spannende strijd. Het hele seizoen eigenlijk al in die Famkes groep. Ja. En dit bewijst eigenlijk het rjocht van bestaan van deze groep. Oeh, deze man had echt al eens op het hoogste treedje staan hier in Weesum. Maar die 2083. Het is al wat fjouwer hier lien. Valse start hier op dit FK. Misgreep, het werd erin. Theo Hopma. De eerste kans in Weesum. Kan hij die start nog een keer stil krijgen? Nou, Wessel, hij komt vol heen. Hij komt weer in de buurt. Jij bent dat baltje, maar het is te min. Ja. Het is correct te min. Het was een heerlijke finale, want zuster kon Tevens. Het spant erom. Jos Bethlehem. Nee. Nou, Gerard Hoijsma of jarig. Wiestra, ja. Verrassende ontwikkeling. Gerard Hoijsma, ik wil eens even op bezet. Heeft hij alle wedstrijd won dit hier? Ik denk het wel. Ientje. En dan zult die tweede potje, dat is de winst van een jongetje wedstrijd, dat zal het FK wezen. Ja, bliks en katers. Ja, maar de nieuwe kampioen, hè, Maureen Poyes. En die laat even zien hoe terecht dat is. Want zij verbetert haar nog in de finale. Ze gaat nog voor de 15 meter. Ja, en ben je dan een terjochte kampioen als net? De allereerste Famkes kampioene Ja, in dan even Weesum. Jongen. Klasse, hè? Zo jong en dan zo'n wedstrijd zetten. Ah, dit is een prachtige sprong. Muster Sjen, die verbeten het schitterend. En ik nog een aardig briekje, hè, maar ja. Roem over die line van 15 meter. Laat er nog enige twijfel wie dan als die nou voort. Ja. Maureen Poyes schreeuwt hier vierlep-historie. 15 meter 18. Daarmee is hij het eerste Famkes kampioen in Weesum. Ze komt er mooi zelfs tegen bij de 1526 van Klaske Nauta, hè. Dus die vrouw die moet nog wel even aan het werk, vind ik. Ja, want voor deze man is het echt nu of nooit. Jarig Wienstra. Hij had weer een hege sprong nodig om hier te winnen. En hij weet nou dat hij dat kan.
Jarige Wienstra. Zet hij de jongensgroep nog op een kop? Nee, dat gaat de hut. Nee. En dus hebben we hier toch een heel verrassende winnaar, hè? Ja. Gerard Hoijsma. Die krijgt de felicitaties. Nee, je wist met de jongens dat het diepen weer, maar toch. Maar laten we eens even concentreren op de finale bij de senioren. Want dit is de laatste kans voor Nart Broosma. Op nog een gooi te doen. Hij zocht naar beneden. Hij baalt al. Nee, hè? Nee, het gaat de hut. En dus geven we weer in een trostreekje voor die zilveren pols. We zetten een mooie wedstrijdel. Brutsen met Iepen. Maar komt op een einde glad. Die gaat terug. En die pakt het weer. Ja. Jo Jerro aan de loeren dat er spectaculaire dingen gebeuren. Want dit is Hiske Galema in haar finale sprong. En nou gaat die stok vol. Mooi, stariger oer. En Master die flapt een eind oer de 50 meter. En die pakt je samen in de leiding in de vrouwensgroep. Ja, Die weet net wat haar ook komt, joh. ik denk dat ze zelf haast het meest verrast is. Ja. We wachten nog even op een afstand. Maar dit is natuurlijk wat die vrouwensfinale nodig hier. Ja, absoluut. De outsider toch wel een beetje. Die staat er op het nipperke in die finale. En daar is dit 50-44, hè. Hiske Galema. Goh, hoe verrassingen sprutsen. 2010, 2011, dat weer een haar jaren. Toen begon het blessureleed. En ze staat in één weer helemaal bovenaan. Ja, maar dat zal wel denken. Vorig hier, die hebt ik 10 centimeter verder. 50-54. Daar zou ze nou heel wies mee wezen. Toen zou ze nou de tijd. Keer lauwer naar het vierde springen wil. Eerst Bart maar. 21 meter fjouwer, de enige lepper oer de 21. Hij weet dus dat er het kan. Maar komt het eruit? Meestal als het eruit komt, is het de laatste sprong. Dit is de laatste sprong. Bart Helmholt van zijn laatste kans op dit FK. Nog één keer knallen. En ik kan je melden, het slaat het net. En dat is toch wel heel verrassend. En dus had Arne Galema voor het eerst in zijn carrière de titel. Oh, wat zal hier wat loskomen. Ja, dit is mooi. Dit is puur. Dit is echt. Zo. Sjur eens even wat hier nog gebeurt. Wat had Tisse, jongen, een geweldig seizoen, Freek Kramer. Maar het zal hem broers opleveren hier. Maar deze man, ja, eindelijk is het Safir. Ja. De Frieske titel. Hey, Piekenvel. Jongen, jongen, jongen. Die trin bezaaid, Frederik. Dit is zo mooi. Dit zit zijn jip. Hij weet het. Jarenlang aan de top. Nooit een grote titel. Behalve natuurlijk die prachtige Nederlandse. Maar die jongen is zo Fries. Friesker als Fries, zo gaan zeggen. Dat was denk ik een keer een zilveren pols winnen. En deze man, ja, ik zie net die druiptouw. Maar ja, de hegemonie van Bart Helmholt, die is wat dat betreft nog wel voorbij, denk ik. Dit krijgt wel een doek. Ja. Sure, bij de NWM komt er nog steeds just wel. Ja. Ik piek had ik wel. En ik hield hier nog van hem verwachten. Hij kent het nog. Ja, Hij is maar een mens vanzelf. tuurlijk. En er moet hier zo'n goeie bij zitten. En dan hadden we hier verleden seizoen al de klassementswinnaar. Dit seizoen de klassementswinnaar. Maar die titel, Ja, en we die hier er al net. natuurlijk net vergeten, hè. Iedereen is natuurlijk naar deer benauwd voor Bart, hè. Dus, Jawel. dat ging bij ik, maar zijn laatste sprong was toch ik zo. Dat denk stof van blikse kaart. Dus dat er goed in die stok zit, hij pakt ze nog wel. Vorig jaar, toen wist Bart dat er kampioen werd. Toen maakte hij een geweldige sprong. Dat is kansrecord. Die 21 meter 46 uit te hollen. 42. Ja. Ik weet het net bij Anne. Hij had natuurlijk Sietse. Die kreeg straks ik nog een sprong. Die zoe. En hij persoonlijk record springen moet. Maar die zoe 20-22 springen kennen. Maar de wedstrijd is nog net helemaal die vanzelfs. Want als er nog een man is die een titel nog van hier aanpakken kent, dan is het deze Jan Teer de Nauta. Dan moet hij wel een heel dik nieuw persoonlijk record springen. Maar het kan nog. Springt hier een superwedstrijd, hè? Maar
Maar helpt het net meer uit zijn laatste finale sprong. Dus echt, daar is dan de Friese kampioen bekend. Sietse Bokma wordt in zijn laatste jaar als junior Fries kampioen. Er staan nog 12 potentiële kandidaten op een kans. Maar we nemen gewoon de laatste sprong van Arne Galema. Hij is al kampioen. Maar jouwt het nog extra glans. Arne Galema. Kan hij nog een keer demonstreren wat hij echt kan? Kan hij dat nog een keer demonstreren? Zonde. Hij zit er heel dichtbij. Maar het zullen mij een dikke worst werden. Want hij is van het eerst Fries kampioen bij de senioren. Ja, en dat wilde we weten. Is zijn cv natuurlijk echt compleet. Is er nog voorbij de 50 vrouwen 40? Nee, het staat op net. De hand op de koffer. Ja, is het allemaal. En de laatste kampioen is echt bekend. Arne Galema dus bij de senioren. Maar heel verrassend bij de vrouwen is het Hiske Galema won. Want het is Klaske Nauta die het in de laatste sprong net over de 15 meter komt. En dus is dit de derde Friese titel voor Hiske Galema. Er zit een gat tussen. Ja. Maar een hele verrassende comeback. Maar een prima sprong, moet ik zeggen. Zorgt het voor toch wel een heel verrassend podium bij de vrouwen. 2010, 2011. Toen pakte ik de Friese titel. Maar dat is inderdaad Levelien. Ja, en dan is dit het ererondje van Sietse Bokma. Hij is de allerlaatste die nog op de batten staat. Iedereen is klaar. Ik denk dat hij misschien nog wel een gooi doet om die 20 meter hier nog een keer te Ik vind het wel zetten. zeker. En dan met 20-22. En het is toch wezen. De strijd om de zilveren pols. Het zou echt een Want hij hele... had het scoresrecord niet tussen nek. Ja, blikse kaarters. Maar het zou een hele wrange situatie wezen voor Arne Galema. Wat dat betreft hopen voor Arne dat het net gebeurt. Maar, nou, nee, het gebeurt net. Hij gaat breek. Grut kampioen. Ja, Sietse Bokma, de terugte kampioen. Hij won eigenlijk haast alles. Stierder als het moest. En sluit zijn junior carrière aan natuurlijk mee. Die titel die er verdient, het Fries kampioen. En dat betekent dat wij toch weer spektakels zien hebben. Met verrassende winnaars, met goede sprongen. En dat maakt het wezen elk jaar weer zo bijzonder. De kampioenen die willen verzamelen. Want vanzelfs willen we echt van hun zo gauw mogelijk de reacties jaren. Het is een geweldige ontlading. Er zijn net volle mensen, denk ik, die het alle winners goed voor zijn hebben. Wij net in elk geval. Maar zeker is dat ze stuk voor stuk hele sterke winnaars binnen. En een van die eerste winnaars die staat al bij uw eigen Gerrit de Boer. Arne Galema, daar wie er. Ja, eindelijk. Ja, ik ben, ja. Ja, je moet misschien eerst 30 worden voor het zo'n ding winnen, maar het is echt geweldig, joh. Ja, afstand en misschien net iets de neffens, maar tegenaan. Dat is ja, geweldig, man. Super. Ja, hier hebben we wat van droomd. Dus, Voor afstand ga je een heel seizoen voor een Friese titel, maar niet een wedstrijd. ja, is zeker weer. En, ja, de afstand komt zo makkelijk en daarom kan je nou winnen. Gewoon puur op de basis. En dat is ja, het machtig gevoel. Het is net een klapper, maar ja, ik ben wel blij dat de krek verder weer is gaan. Dus ja, ik gun het hem, maar hij staat er al in. En nou staat ik er in. En dat is, ja, dat heeft me heel wat werk. Wie is er bot op brand, hè? Ja, zeker weten. Maar ja, het is geen garantie. De voortekenen zijn goed. En ja, de garantie zei je net. Maar ik heb een goede uitzoeking dat ik het goed wankel. De laatste sprong, ja, zit heel dichtbij naar een topsprong. Maar ja, de focus weer net meer. Maar dit is machtig. Dit is, ja, dit veerten we nooit weer. Nee. Na die rechtblessure, een fantastisch seizoen, klassementsleider en die Friese titel er nog omheen. Dat maakt een geweldig gevoel weer. Ja, dus, dat denk je hoe je nou, joh. Voor die blessure, ja, of voor die operatie, dan ren je 50 meter en dan kijk ik gewoon net verder. En nou, ja, springt zo weer. Ja, daar ben ik heel dankbaar voor. En dat is ja, super, joh. Hoe ben je met de spanning? Ja, die laatste ronde ben ik net te hard. Ja, ik ben blij dat ik er net nog eens doorheen moest. Want ja, ik weet het net, joh. Als je er dan doorheen gaat en hier naar de oorhelt, het krijgt net, ja, dat is zo spannend. Ja, dat zou ik net maar, dat zou ik ook. Maar ja, dat maakt het ik ben mooi. En toen had het machtig die, want we waren in die finale. En dan komt er nou toch een verrassende sprong van Hannes van der Skrokken wel, van hier we net verwachten. En toch, die is het nog. Dat is prachtig.
Ja, ik denk dat het gewoon echt lonen arbeid is. We hebben een heel mooi kampioenschap, misschien bij de senioren, maar het weer wel spannend. En ik denk dat dit is puur het lenen naar mijn werkje en daar win ik het goed op. En dat is geweldig. Tegen tafel denk ik dat ze zo'n centimeter doorheen is. Dat is puur arbeid. En, geweldig. En hoe viert Galema dit? Ja, ik denk sowieso dat er wel rivalen terug is. Ja. Van harte, jongen. Dank u wel. Ja, een hele bliede Arne Galema vanzelf. En zeer terecht vanzelf. Want als er iemand is die de laatste jaren echt vooruitgang is in de basis, dan is hij het wel. Die titel, die ontbreekt nog. Maar nou geven we naar iemand die het misschien nog wel volle verrassender is. Bij de jongens, hier we namelijk een winnaar. En die staat nou klaar bij Gerrit de Boer. Ja, want vanzelf, het is van prachtig mooi, is een topklasse en bijzonder. Want Arne Galema had er jerentje in oren gehongen en nou wint hem. Maar ja, bij de jongens hebben we Gerard Hoijsma. En hier is toch eigenlijk al een wedstrijd won? Ja, één keer in Jouden. Maar mijn PR is echt een treinsantig. Ja, dat deed ik in de allerlaatste sprong nog. Dus ja, dat spannende ik alleen nog om. Maar ja, prachtig dat het zak ken. Maar hier is zelf ik een beetje van, goh, verdorie, wanneer komt die vierde sprong nou, hè? Ja, ik zit dat het hele seizoen eigenlijk al. Sinds ik dat PRS sprong van, ja, het moet eigenlijk nog beter dan dat het nou gaat. Nou ja, en dan, ja, we gingen hier maar het gevoel in van, eerst maar eens finale helden. Nou, dat slagen op het laatste moment 3 centimeter, we focus in. En dan, dat is dan ik nog in de laatste sprong die finale nog kan pakken, dat is prachtig. En 15-93, tevreden mee? Ja, het hier beter kent, maar het is mooi afstand. Ja, Fries kampioen is Fries kampioen, hè? Ja, precies. Prachtig. Hier had geniet ervan. Ja, dank u wel. Ja, en dat je dus bij een FK dat je dus echt hele verrassende winnaars krijgt. Dat blijft een uniek evenement. Maar er ben ik winnaars waar je misschien een beetje op rekenen hier. En die staat nou bij Gerrit de Boer, want dat is de kampioen van de junioren. Sietse Bokma. Nou mag ik eerlijk zeggen, als we nou van tevoren op het kampioenschap gokken moesten, dan zei ik van Sietse Bokma bij de junioren. Ja, nou, het moet daar wel in gebeuren, want die zetten een dikke deel. Dus ja, voel me eigenlijk zelf ook nog maar in de trein doorheen gingen weer. Want vaak als er nog wat spanningen bij is, dan ja, vind ik het al wel moeilijk om er doorheen. En ja, het slagen toch. Concentratie goed bij. Ja, die jongen 44, wat toch doen? Ja, Bliksen is een eind. Nou, dat spring ik net alle wedstrijden in. Nou, als het een jontje heel, dat moet er vol mee goed gaan bij een jontje 30 bijvoorbeeld. Nou, dat kennen we vrij. Nou, ik ken er wel redelijk trok in, maar nu moet ik aardig stilstaan en dat doen we ook. Dus ja, weer klaar. Je had lang zelfs de eerste afstand gehad van de hele wedstrijd. Wat tax? Misschien ging ik er met de zilveren pols vertrouwen. Nou, Arne kwam op een gegeven moment bij me. Dan werd toen kreeg ik een finale. Hij zei, hij zit naar boven me. Oh, nou, ik op zin het iets in de gaten. Nou, ik ben dan maar in een eigen wedstrijd bezig, maar ja, en nou is het al nog net een heel eind van hun nou. Flynn die kwam maar gehulden in de les en sprong er nou hoe heen. Hoe lekker is het om nou de titel toch mee te pakken? Vlak was de oerstap maken naar de topklasse. Ja, heerlijk, ken het beter. Sowieso, nou, dit is de wedstrijd. En, want die kan bijschroeven. Fries kampioen junioren, dat staat op een listje en dat staat mooi. Ja, dat bloedt erin staan. Nee, echt super. Nou, jij we trouwens dus op de training al een keer 20 zondag sprong. Had je dat weer? Ja, dat hebben we toen nog een zo'n beetje, ja. Ja, dan moet het nog meer goed gaan. Dan moest echt stilstaan in het midden en dan echt gestrekt eruit. Ja, dan best een heel aan fut. Maar dat is echt moeilijk om dat uit te dwingen. Nou, het seizoen in het om, het kan misschien nog. We zullen nu dus zoals in de topklasse mee springt. Eerst nog Nederlands kampioenschap van Hetten. Ja, zeker. Hartstikke bedankt. Hele sterke kampioen bij de junioren. Maar we hebben een primeur, want voor het eerst diende hier Famkes mee. En daar is kampioen aan Marijn Poijs. Marijn Poijs, allereerst van Hetten vanzelf. Ja, dankjewel. Ja, voor mij wil eerlijk zeggen, een lied beetje erop gok, maar het bloot altijd zo verschrikkelijk spannend. Had je dat ik zo veel? Ja, nou, van hem dacht ik ook gewoon heel rustig van, ik ga gewoon uit deze klassementswedstrijd, want dat is het eigenlijk ik. Maar nou ja, natuurlijk ik wil nou wel echt winnen. Ja, maar dat is net zomaar even die in, hè? Nee, het is wel echt het FK, ja. Dus, Die 15 meter 18, is dat een afstand waarvan van tevoren ik zei, hier is daar win ik het mee? Nou, net mij zeker niet, want nou ja, Sigrid Bokma die kan het ik zou springen en Lisanne Heidsma, dat zit er ik al wel in. Dus moet er alleen nog wat uit te komen dan. Dus, Wat leuk eigenlijk, hè, dat je met die nieuwe klasse nou eigenlijk zo goed springen, want je kon bij de vrouwen gewoon hartstikke meid was. Ja, daarom, ja, wij zijn ik van, nou ja, eigenlijk achteraf niet helemaal net zo, nou ja. Je weet net goed.
Nee, eigenlijk net. Want nou ja, het is wel leuk dat we zijn eigen klas nou hebben, eigen leidershirt en zijn eigen titel. Maar nou ja, ik sta nou derde in het klassement en Sigrid staat vijfde. Dus eigenlijk ja. Maar goed, een famkestitel, haast die bij de vrouw, die kerst nog helje, haast ik nog wat een minuut te zien. Ja, daarom. Dus ik ga er gewoon hier maar hartstikke positieve vriend. Dus. Ben je het kriebels nog wat uit de maag? Ja, nou wel, maar echt de nine nog net. Dus. Van het er maar één en geniet ervan. Ja, dankjewel, dat zal lukken. Ja, heerlijke emoties, Debbie. Maureen Poijers, maar één die het minstens lieke emotioneel is, denk ik, is Hiske Galema. Want ze wie alles jeder Fries kampioenen, maar dat ze dat goed worden is, dat hier zelfs zij in haar moeilijkste training net bedenken kan. Nee, Hiske Galema. Ik had het net verwacht, doe. Nee, ik had het absoluut net verwacht. En ik denk dat echt niemand dat verwacht hier. Want ja, nou ja, ik ben echt heel blij. Misschien wel des te blijer omdat ik het net tocht hier. Maar het komt voor mij echt uit het niks. Vertel eens hoe je door die wedstrijd heen gegaan bent. Nou, ik moest vanmorgen eerst nog werken in Grace. En toen moest ik nog naar een activiteit af van de Zonnebloem. Dus ik kwam hier nou ja, meer van, nou ja, oké, nog even de wedstrijd springen. En ik zie het net heel lekker in de wedstrijd. En één keer nou ja, dat ik misgreep. Dat er ook uiteindelijk nog een keer springen mocht. En dat we uiteindelijk echt de sprong bij mij in de finale kwam. Dus daar ben ik heel blij mee. Nou ja, en dat je dan op zo'n manier winnen, ja, echt. Ja, want dat seizoen had het een beetje west, hè? Dat wist er eigenlijk helemaal net. 2 keer Fries kampioen, haast west, fantastisch mooi. Maar toen even net en dit seizoen al heel dan net. En dan in één wol. Hoe kan dat? Ja, nou ja, ik ga sowieso dit seizoen is voor mij net zo fanatiek seizoen. En vooral springen van de ontspanning. En ik viel wel de laatste wedstrijden dat ik er best wel eens gewoon echt goed in zit. En dat het krekt net weer of heel scheef. Dus ja, ik wist op zich wel, ergens zie ik wel het gevoel dat ik nog wel 4 springen kon. Maar ja, er werd op het moment Safia sprong, section, oerde section, zontje meter. Dat ik dacht, ja, dat is voor mij echt net bereikbaar nou. Maar ja, dan stier je in de finale laatste sprong. Het stier op 15:23 dat ik dacht, nou, dat mat ik nog wel dwang kennen. Nou ja, en dan pakt het al een goed uit. Het is vreemd bij die vrouw, want al jarenlang hebben we een kampioen die net zo verschrikkelijke 4 springt als juist naar de persoonlijke records. En daar ben je er ook weer in. Ja, klopt. Ja, ik weet net hoe we het doen. De Famkes-categorie hier zelfs nog gast via de sprong. Maar, nou ja. Maar een titel is een titel en een treden, prachtig. Zeker, ja. Dat maakt het helemaal compleet. Dus, Hiske van Hedde. Dank u wel. En zo hebben we dus 5 bijzondere kampioenen van dit FK 2015. Mooie strijd, spannende strijd, verrassende uitslagen. Eigenlijk alles wat jet bij een FK. Het wordt elke keer waar we zijn. Ja, het is gewoon een liepwedstrijd. Maar hij is net liek als alle oren. Want het is correct even oors en er zitten altijd verrassingen in. Nou, de omstandigheden die haar zelden zo mooi west als dit seizoen. Dat is voor zowel het publiek als voor de liepers natuurlijk een hele mooie basis om te genieten van mooie sport. Die mooie sport, die hebben we zien. En dus werk je daar bij het tijdstip van de huldigingen. Alle deelnemers die krijgen een zilveren pols, alle winnaars mag ik zeggen. En er is één wisselbokaal, grote zilveren pols. En die is voor de 4e sprong van de wedstrijd. Nou, die sprong is dit hier voor het eerst opname kwam van Anne Galema. 20 meter 22. Zodat juster zijn hier dat de winnende afstand weer en hier net in dat leeuwt. Maar je zult maar weer, je hoeft alleen nog maar verder te springen als alle oren. En al is maar een centimeter, dan is dat al genoeg. En dat wie deze keer eindelijk dus het feit bij Anne Galema. Hij had er jaren naar werken, had soms finales mist, hekken aan. En Bart Hellemold, ja, die wie natuurlijk de Aron zo'n hier went om hier op het heegste treedje te staan, op een keer dan. En die maakt dit hier, ja, toch even een pas op de plaats, meisje. Hij had bezocht door een wedstrijd van de meisjes, kon net alles eruit krijgen wat er woer. Maar hij is nog net uitgekreund, want hij had al aankondigen. Ik ging terug tot 2018, het NK in Burgum. Daar wil ik dan graag afscheid nemen als toplieper. Had het liefst in elk geval talit. En voorlopig had hij dus een Anne Galema voor hem op een FK. Het is even wennen, maar het jet ik bij de sport. Het moet ik spannend blijven. En wat ik zelf wel aardig vind is, nou, er zijn toch een aantal mensen in de Friese truien. Dat jou doen dat hij over het hele seizoen de beste klassementen die me kwam leert dat er nou ergens uitkomt op een FK. Je kent over het hele seizoen wel de beste wijze. Een FK is een eendagswedstrijd. Ja, dan moet het maar even gebeuren.
Ja, stralende gezichten. Ik kan het me heel goed voorstellen. Dit is voor een hele grote Frieske Leppers toch wel de dag van het jaar. Je wil hier goed wezen op deze dag. Het moet alle je mij zitten. Ja, je kan je nog tijden van genieten. Alle troepen worden verzamelen. De commissaris van de koning, John Jorritsma, die zal de zilveren pols uitreiken. Burgemeester Johanneke Limburg is daarbij belussen. En het publiek krijgt de kans om de kampioenen nog even extra in sensie te zetten. De medailles terug. Jeanette van Elslo, haar laatste hier dus als voorzitter van Winsum. En de felicitaties. Zal alles in goede baan leiden. En alle 5 kampioenen binnen intussen arriveert bij het podium. Voor die heegste ere voor een Frieske Lepper. We gaan van start. De zilveren pols. De eerste winnares, de eerste categorie dit hier bij het Fries kampioenschap. Dat is de Famkes categorie. Een extra pols dus dit hier. Want is de categorie Famkes en Maureen Poijs had de primeur. Bij een keurige afstand pakt zij die eerste Frieske Famkes titel. Inderdaad, de start zag ik maar. De wisselprijzen. Geweldig dingen. Ik heb van jou genoten. Van de koning. De schouderklop is voor haar. De kroonslag mevrouw Limburg, de burgemeester, is er al jaren bij. Ervaringsdeskundige in het omhingen van de kroonsen. De medailles. Elke hier procent. Natuurlijk op de medaille voor Maureen. Alsjeblieft, dank Terug is Jeanette van Elslo. De medaille die trekt bij Jet. Zit zo blij bij de klas in. Jouke Jonsma, voorzitter van het Fries Kleppersbond. Ja, een groot applaus. Maureen Poijs. De jongenscategorie. Een prachtige kampioen. Is hij derde te winnen. Terug in de finale 50 meter, 93 te springen. Hier applaus voor Gerard Hoijsma, Fries kampioen. Ja, dit is een hele grote verrassing hier. Het hele seizoen 1 keer won. Dit is zijn tweede overwinning, maar wel de belangrijkste in zijn carrière. Want nota. En zo geven we natuurlijk dezelfde volgorde game. Dat levert hem deze prachtige zilveren pols op. Jouw naam erop met Gerard, maar hij had er nog eens. Geweldig dingen. Ja, van jou genoten. Ja, zeker. Fijn om te hebben. En die bieden natuurlijk. Hij is er nog een beetje stil van. Ik denk zelf net dat hij er potrekening mee houden hier dat er hier steen mocht. Maar dit nemen ze meneer weer af. Want de wisselprijs, ja, die wisselt. Kijk op het vader even, jongen. Ja, super. Prachtige titels staan er ingraveerd van Aran en Jeren. En hij staat erbij. Gerard Hoijsma. Deze wedstrijd is in de finale posten te hè? Ja, klasse jongen. Heel goed keurig. Gefeliciteerd. Ja, een applaus. Gerard Hoijsma. We hopen nog een soort van in de jaren in de toekomst. Deze Lepper uit Oude Haske. Hij heeft de titel te pakken. De jongens had hij al 4 jaar verliezen kampioen. En nu wint hij maar een Nijscoonsrecord en een Fries kampioenschapsrecord. Sietse Bokma, maar een jongetje heet Ieder Jongetje. De gedoodverfde favoriet die dit vol slijn weer maakt. Geweldig jongen, hartstikke bedankt. Geweldig. Ja, maar een hele beste auto. Sietse Bokma. Vliene hier krijgt net achteraan al over, maar nu is zijn laatste hier. Is dit natuurlijk de prijs die bij Siens CV past hier. Schitterende erelijst en daar heeft een Friese titel bij. Ja, bedankt. Voor hem bedankt. zullen we hem hier een soort jaren. Want ik denk dat hij hem samen ompast in die topklasse. Hartstikke bedankt. Nog een Nederlands kampioen. Ja, felicitaties. Ja, maar applaus. Sietse Bokma, winnaar bij de junioren. Ja, en de vrouw die in het verleden deed dat wel eens vaker staan had op dit heeste podium. Die mij daar tot haar eigen stomme verbazing werkplak nemen. Hiske Galema. Dat is Hiske Galema. Hele sterke winnares. Die precies piekt op het goede moment. Ja, zeker. Dankjewel. Super. Maar goed, 40. Ik net een verkeerde afstand van zelfs. Dank u wel.
Nou, onderschat haar dus net deze Hiske Gala. Ja, Met dankjewel. de medaille Bij omkrijgt. Gerard Hoersma hier het nog de verrassing van dit FK. Dank je. We zien applaus voor Hiske Gala. En last but not least natuurlijk bij de senioren. En dan de primeur van de man, ja, die er eigenlijk al een heel skoft oor ziet te komen. Maar daar heel dit krek net opredden. Orne Galema krijgt de felicitaties van een concurrent. Pakt eindelijk die mooiste prijs. Van harte, jongen. Dankjewel. Verdiend. En net zei het echt tegen me. Hij is mijn cadeautje vandaag. Geweldig. Top, jongen. Super. Orne Galema. De krans. De wisselprijs. Was het hem zo halen? Wat iemand die arm ervan vallen? Oh, dat wordt wel krap, denk ik. Ja? Oh. Van harte lokfeest. En mooi dat het in de gemeente bloemt, hè? Ja. Komt ook net zo vaak voor bij de Zilveren Pool. De 5 kampioen. Eindelijk. En Orne krijgt dus die extra prijs. Die zilveren pols. Die het van het begin af aan altijd bedoeld best is. Voor de vierste sprong van de dag. Dat ben minder, denk ik. Van harte gefeliciteerd, jongen. Bij deze Friese titelstrijd. En dat is een zilveren pols. Die nieuwe zilveren pols is trouwens een splinternijen. Want de vorige, die is vliegen hier mijn naam toch Bart Hellemholt. Die hem toen 3 keer op een ring gewonnen hier. En hem dus oren mocht. En dus is deze helemaal nijmakker. Ja, dat hebben we al even. Kent er nog bij? Ja. Ik heb grote hand. Grote hand, ja. Wij willen nog even voor me beugen. Geweldig, jongen. Hey, super. Geweldig. Top. Ja, een applaus. Orne Galema, winnaar van de zilveren pols bij de senioren. Goed, dus dan ben ik van het Fries Volkslied. Like hem, fysiekje, Safier tot Ken, ontsteent weer. En dan nog het plechtig moment voor de 5 kampioenen. Wat beleend wordt met het Friese volkslied. En dit is dan de 59e editie van het FK. Een FK dat de skietboeken in GNCL. Voor het eerst 5 categorieën, de famkescategorie erbij. En ook hele verrassende kampioenen. En dus is hier het moment om mij Gerrit de Boer en Hendrik Murk-Haastra even na te babbelen. Nog één keer waarom te zien op een toch een heel bijzonder FK. Ja, want dat mij we toch wel stellen. Je hoopt je er van tevoren altijd op dat het een mooi kampioenschap wordt. De omstandigheden binnen de neffens, maar dan moet het vanzelf altijd nog maar gebeuren. Ik vind dat we een mooi kampioenschap zien. Hendrik Murk, vies hoor. Ja, geweldige finale. Ik bedoel, zat een FK wijze moet ze weer. Altijd weer verrassingen. Gerard Hoersma. Ja, Hiske Galema. Nou, welke veel je boekmaker dat invult hier, die jackpot. En ja, Hannes Carrion, daar zit er in één keer weer. God, hoe is het mogelijk? En dan toch gewoon ja, een vierlipsprookje voor die jongen natuurlijk. Want krijgt hem 4 Nederlandse titels, ja. Maar in je Frieske is deze op die ochtend Fries meerwaardig. En we gunnen het hem van harte. Dus ja, uiteindelijk een geweldige finale. Schitterend. Ik nog vanzelf Sietse Bokma, de grote favoriet. Maar springt ik het fieste dat nooit de juniors sprong had op een FK? Ja, dat geldt gewoon de kwaliteit in de klasse van Sietse Bokma. En die gaat nog naar de senioren. Geweldig gewoon winst sterren, want hij had heel serieus mooi in de strijd om een zilveren pols.
Dus tak hem hier en de heren erop. Ziet ze ook, maar dan geven we een hoop plezier om beleven, hoop ik. Dus even kampioen Bart Helmholt, de smoren in, die had wel wat het was. Ja, en toch die laatste sprong keerde net zo gekke vol om. Maar ja, het houdt ik een keer op. En ik vind dat het tijdperk Helmholt nou voorbij is. Hetzelfde, Bart kende zei er volgende keer. Ik pak de trainingsintensiviteit weer op en beginnen we voor. Maar ja, jongen, het kwam er te kwaad, duidelijk. Nou, naast het al even. Hannes Carrion hier het gun. Die komt van een blessure waarom alle slimme familieomstandigheden in de laatste jaren van alles beleefd. Maar Arne Galema vanzelf, hij woert zo graag al jarenlang is het een potentiële kandidaat. Nou had er een fantastisch seizoen en doet er het ik. Dat is geweldig. Ja, ik ben natuurlijk Arne en Hannes, zijn natuurlijk echt de soulmates. Al heel lang maat. En ze gaan de grijden niet, de ijszietje, met je twaan. En met Isbrand erbij natuurlijk, met je draaien. Dus ja, die gunfactor is er ik wel. Maar natuurlijk, Hannes, ja, het hier wel een sprookje wist dat slagen weer. Want dat hier dus ik net in op rekenen. En uiteindelijk scheelt het maar wat is, 600 centimeter. Dat gaat nergens hoor. Hoe slim is het nou nog dat de topklasse net verder komt als 2022? Ja, uiteindelijk is het juiste jongen zo'n water op Bart. Het maakt het mij niet uit dat ik maar 9 centimeter verder ben dan de nummer 2. En dat is een FK. En ik heb sprong van 20 meter. Ja, ik jouwt uit het wan. Geweldig. Zij is me krijg, Hendrik Murk, hartstikke bedankt, want het kampioenschap zit er nou op. We hebben de 5 nieuwe kampioen, voor het eerst 5 nieuwe kampioen in plaats van 4, maar die Famkes erbij kwamen binnen. Het weer een spannend kampioenschap om te zien. We hadden Van Genoorten, we hopen dat Jodrik Van Genoorten heeft. Wij hebben het met een hele soort willen die in mij deze hele ploeg die hier achter de schermen aan het werk is. Mijn commentator Freek Wijman, Hendrik Murk Haastra. En wij hopen dat we jou takom hier weer aan het taststal treffen. Ondank.